Dat is begonnen 18 maart 22. Toen had het eerste werk genomen in Hitsem. En toen zie je het bureau hier nog net in Dokkum. Toen was het nog in Arem. En daar ben ik persoonlijk in geboren. Het is een bijzonder jaar voor Elzinga Wegenbouw in Dokkum. Het bedrijf van de broers Injese en Jan bestaat 100 jaar. Ze binnen in de race om hofleverancier te worden voor al het werk wat zij verzetten. Wij doen grondweg- en waterbouwkundige werkzaamheden. Dus dat is reconstructies, diepriolering. Nou ja, en alles van liet tot grut. Dus doe ik een productuin. Ja, van alles en nog wat over. En ja, dan hebben we nou dit hier het 100-jarig jubileum. En dan hebben we het hofleverancierschap omgevraagd. En dat rent nog. Dat leidt nog bij de provincie en de gemeente. Ja, hoe het er nou maar steeds, weet ik zo net. Verwacht je het elk moment dat we een keer goedkeuring krijgen. Nou, dit hebben we laatst een krek kleermaken. Dat is een omloopriool bij het sluiske van het Schipperdiekje. Nou ja, zo hebben we heel verschillende projecten hier. Je bent in een running om hofleverancier te worden. Ja, tenminste, daar had je die jongens door. Ik wist niet wat het bestuur, maar ik wist wel van koninklijke. Maar dan bleek het dat je kan alleen nog koninklijk worden als je meer dan 100 mensen in werken. En onder de 100 dan wil je hofleverancier. Hoe mooi of hoe bijzonder zou dat wezen dat je hem dat krijgt? Nou, wat heel bijzonder is dat, want ja, er ben maar in Dokkum ben er maar 3 bedrijven die het hebben. Wij zijn de derde dan. Dus dat is een unicum. Er zijn net zoveel die dat onvregen die het hebben. Dus dat is hartstikke mooi. Mijn huid is nu 90, dus het is zo mooi dat hij dat naar mij meisje kent. De Elzinga's hoop je in 20 jaren of zij het hofleverancierschap definitief krijgen.